Oh, the first time that I saw her. Hurrah, roller roller. Oh, the first time that I saw her was down in Parky Lane. Hey, hey, rickety, hop, hop. Good morning, ladies all, and hurrah, roller roller. Hey, hey, rickety, hop, hop. Good morning, ladies all. 6, 7. Hoe je dat om zo'n schip te besturen? Mooi. Machtig. Hoe blijft dit lang? Maak op die roer. Ja, nou gaat hij vrij. Zie je wel, dan maak je een beetje bocht. Zie je wel, dan trek je bij het roer langs. Nee, maar jongen, je doet het heel best. Ja, dat gaat hartstikke goed hoor. Hartstikke mooi. Die van Visserman in de wieg gelegd. Je zag er ondertussen wel uit als een echte skipper, hè? Ah, ik doe mijn best. Oké, wie wil me helpen? Volgende keer laat ik mijn baas staan. Je hoort een paar meisjes aan boord, jongeren. En dat is ons een start van ons project, Jonge Vissen zonder zeil. Want wij vinden het belangrijk dat deze boten, maar ook de lichtere boten, ik weet ze s'avonds al, dat die in de takkomst naar gebruikt worden. Dus je wil de benen bij beloeken? Ja, nou, en dan kunnen we Joert al mooi beginnen om eens even te channelen zo van, jongens, vaar Joert even mooi en jou je hem dan op voor dat opleidingsprogramma. Er zit een complete opleidingsprogramma bij? Ja, ja. En zo van, wij beginnen met Tollewier. En dan zeggen we van de band van Tollewier gingen vroeger ik al mooi te visken. Dan moest ik gewoon het werken als Tollewier wist in 1890. En ja, gelukkig nog niet meer. Maar het was zo, we zeggen van, dan moet het ons, dan moet de basislijn worden. Helemaal wat vis van? Weet ik niet. We hebben net naar binnen hel. Oké. Dus het kan alle kanten uit. Wat denkst? Nou, 24 visjes. 24? Ja, ik heb net even verwacht, want ik heb nooit het zien van. Oh ja. Maar waarom dacht je van nou, hierdoor zijn we nog mooi? Nou, visken is altijd leuk en visje is leuk. Wat? Visje is leuk en visje is leuk. Vis is lekker en vis Ik is maak leuk. het duidelijk. Ja, nee, ja. Ja. Best een gigantische zwetser, hè? Ja, ik moet iets bedenken. Oh ja. Maar dat we het smikkelen dus direct. Hoop het. Ja. En wil je nou misschien later zelf ook vis kunnen worden? Nou, dat lijkt mij wel leuk. Lijkt me ook wel leuk. Scootjes zien. Ja? Ja, dan krijg ik een vaat en wie wel mooi. Ja, maar dat is mijn goed best man. Ja, zou ik wel. Net zo dom zwetsen de hele tijd. Ja, jullie zien het net aankomen. Net te groot. Ja, er zijn ook wel kleine spiertjes. Wow, jemig! Wow. Nou, jongens, we hebben vangst. Top! Ik vind het wel wat lidse visjes, ja? Ja, ik ook. Ik is er nooit vol van het spul. Jawel, dat maar hier. Wat zou het? Dat maar hier. Patat mooi Ik eer? denk dat we oké is. Gooi het gewoon in de frituur en dan Ja. wordt het gewoon, ja, maar alles er gewoon in. Klats maar doorheen en klaar. Nou, geef mij hoor. Gewoon eens, maar wat zout. Hey Johnny, wat heeft je nou al geleerd? Dat visje mooi is. Ja? Ja. Goeiedag. Goeiedag. Wie is die de plak? Niet zeer de vlak. Ja, ik kom met jobbetje bij. En dan gaan we hierheen. En nou ja, dan moet spullen op het dak doen, zo vol mogelijk. Ja? En waarom kom je nou hierheen, hè? Nou, ik weer bij mijn dochter en ik ging maar dat lang net meer. En
nou ja, dan zie ik je hoor, hè. Je ziet je nou een plakje voor jezelf? Ja. Maar, en heb je dan een plakje nou voor? Ja. Hier, hè. Dit huis? Ja. Nou, dat is clear zo net. Ja. Hij belt er nou met mijn zuster. Van jouw zuster? Ja. Ja, zeker. Maar dat is net zo erg. Hij moet met elkaar opschutten kunnen, dat is het belangrijkste. Ja. En hoe oud of hoe jong en wat op het moment meest kust, als het meest goed in het hart lijkt, dan moet je er respect voor hebben. Ja. Dat vind ik wat te meen. Ja. En ik ken de mandje jaren, wat vroeger had hij in dat huis gewonnen, dat ik moe. En toen was ik al een liet jongetje in bedje en dan had ik hem dan kennen. Wie Thierry de Slinger altijd op televisie ierdappen met wat rijkjes erop, dat van het binnenbaan van het fiets. En een hele stukje. En die knapte met trouw. En die man die zo zijn lepelin naar binnen weer zetten, maar die wat ook in het bed leest. Glees en die hakballen mee. Ja. Dat net ja. Ja. Dat is mooi, hè? Nee. Maar ja, dat spreken wat de Duitsers zei, dat was eenmaal. Ja. Nee, het is al lang kijken, maar ja, ik weet dat er heel de trouwtest en alles veel, dat weet ik al niet van hem. Dat wat dat betreft, nou, dan kijk je wel nog dikke 40 hier, kijk je wel. Ja, wel denk ik. Ja, wel. Goh. Dat, maar ja, nooit met dat ik met mijn zus weer... Onderhouding in zoek. Ja, precies. Maar daar heb ik wel respect voor, ja. Nou, gelukkig. Ja, zeker. En mijn zuster, die had dat Perelina Manverlijn, nou ja, die weet niks hoorde dan min en altijd bij me op visite en niet een keer gehoord en zit bij het maandje kwam, het is een euro meest geworden. Oké. Dat is gewoon een vrolijke ganger. Nou, en wat hij tegenwoordig gelooft, dat is vrolijke meestens joggen. Ja. Huh? En hij heeft dan met elkaar een paar keer net, nou dat is toch ideaal. Ja. Dan gaat het, ja. Ja.